Daar staat er twee op trouwen. En de zonnig tevoren zit die vrouw tegen de mens, tegen de George. George, dat is een hele brave jonkman. En wel, schat, zit ze. En wel, als we dan getrouwd zijn, dan krijg je 3 jong. 3? Hoe wil je dat juist? 3 voor wat 3? Ja, zit ze, ja. Op dit moment, ja, op dit moment zijn ze nog bij ons ma.